Ik heb natuurlijk een bijzonder huis, maar ook een bijzondere tuin. Dat zie je. Sommige mensen noemen het Soestdijk, maar er zijn ook mensen die noemen het de afhaalgriek. Hè? Mag ik bij u een postje bestellen? Welkom, kom binnen. Nou, dit is de woonkamer en was oorspronkelijk een jaren 70 woning. Dus eigenlijk een doorzonwoning. En die heb ik helemaal mezelf gemaakt. Schouwen komen uit het grachtengordel in Amsterdam. Plafonnen komen bij verschillende gipsleveranciers vandaan. En de meubels bij elkaar gesprokkeld en gedaan. En waarom woon je dit zo graag? Nou, dat is eigenlijk een beetje uit het verleden. Ik ging vroeger vaak krantjes rondbrengen om wat geld bij te verdienen. En dan kwam ik bij een heel oud vrouwtje en dat hele huis was helemaal vol en antiek en met glas en lood. En dat vond ik eigenlijk als jonge jongen vond ik dat al leuk om te zien. En ja, dat is een virus geworden die mij heeft geïnfecteerd. Nou, we zijn in de keuken beland. En nou ja, ook als je dus een huis in oude stijl wil gaan, dan moet de keuken ook in die stijl zijn, vind ik. Dus ik heb gekozen voor de Engelse landhuisstijl. Ik heb daar zelf ook een idee in gehad, want het is niet zomaar te koop. Dus ik heb zelf een tekening gemaakt. Ben naar diverse keukenleveranciers geweest in Friesland. En uiteindelijk in Heerenveen was daar iemand die dat kon maken voor mij. Nou, we zijn in de serre, die is aangebouwd aan het huis. Was eerst een tegelterras uiteraard en uiteindelijk een serre aangebouwd. Nee, volgens mij ben je net een Fries. Nee, dat klopt. Mijn kennismaking met Friesland, dat gebeurde in 1994. Toen liet ik in Bartlehem een motorkruiser bouwen. En toen de boot klaar was, moesten we gaan proefvaren. En dat deed ik toen met een vriend van me. Uiteindelijk waren we hier in Akkerum. En toen zei ik al tegen mijn vriend, als ik later ooit buiten de deur zou willen gaan wonen, hè, buiten het westen, buiten de Randstad, dan zou ik Akkerum wel een hele goede keuze maken. We zijn beland in de hobbykamer eigenlijk. Hier maak ik mijn glas in lood. En ja, hier een klein voorbeeldje. Hier ook wat voorbeeldjes. Proefstukjes die ik tijdens mijn opleiding tot hobbyglazenier heb gemaakt. Ben je ook zo handig? Ja, ik ben in een hoop dingen autodidact, zullen we maar zeggen. Als ik het ziet, dan meestal dan gaat het me ook wel lukken om het te maken. En van fouten leer je, dus uiteindelijk dan komt het wel goed. Nou, we zijn inmiddels beland in de slaapkamer. Het is helemaal in de Art Nouveau-stijl gemaakt. Dus uit de stijl van zo rond 1900. Het glas en lood heb ik gedeeltelijk zelf gemaakt, gedeeltelijk uitbesteed vanwege de tijdsdrukte. Iedere vrouw die wordt helemaal gek van een inloopkast. Ik heb die van mij maar een complete garderobekamer gegeven. Nou, we zijn inmiddels vanuit de serre op het terras beland. De naam van het huis wat ik gegeven heb is Relinquenda. En dat betekent eigenlijk in het Latijn, eens moet ik het weer verlaten. En zo heette het schip van mijn overgrootvader. Dat was nog echt een trekschuit, nog zonder motor. En die heette ook de Relinquenda. Dus eigenlijk een beetje voor mijn opa heb ik het huis de Relinquenda genoemd. En ging jou hier ooit nog waar? Ging je ooit nog verhuizen? Ja, met mijn neus omhoog of naar het Leppenhiem.